Wij laten het licht hier nog even branden, want ik wil er even op wijzen dat u na de sport nog onze wekelijkse economische rubriek voorgeschoteld krijgt. En ook wij beginnen met voetbal, al is het dan minder goed nieuws voor de betrokkenen dan toch. RWD Molenbeek verkeert namelijk in degradatiegevaar. Wie de rangschikking eens bekijkt zal merken dat RWDM voorlaatste staat op 1 punt van Racing Mechelen en op 3 al van Lokeren, Beerschot en Cercle Brugge. Of RWDM samen met Genkenaar tweede zakt is natuurlijk nog lang niet zeker, want er moeten nog 6 matchen gespeeld worden. Hugo Broos staat er nu wel alleen voor, want het contract van Paul van Himst, dat nog liep tot het einde van het seizoen, dat contract werd gisteren door voorzitter Uiterhage opgezegd. Het feit dat hij zoveel en zo luidruchtig het accent gelegd heeft op het feit dat hij zou na dit seizoen kappen met de voetbal, heeft bij sommigen de indruk gewekt dat hij niet meer gemotiveerd was om het waar te maken. En was dat ook zo? Had u ook die indruk? Daar kan ik u heel moeilijk op antwoorden, omdat ik niet altijd aanwezig ben op de trainingen. Er werd jou een beetje gebrek aan interesse verweten. Was dat ook zo? Was je met je gedachten al een beetje ergens anders? Nee, dat is niet waar. Anders had ik... Ik moet eerlijk zeggen dat ik heb met bestuur... Dan klap ik niet mee 1 of 2 personen, maar in het algemeen... zijn er zoveel. Heb ik veel moeite gehad, omdat ik altijd die mensen genegeerde. Ik vind als je werkt, dan moet je kunnen werken met 1 of 2 mensen en niet met 10. Het seizoen was allemaal slecht begonnen met de affaire Emmerich en zo. En die sfeer is eigenlijk het hele jaar niet goed geweest. Betekent het verlaten van RWDM nu de volledige verwijdering van Paul van Imst uit het voetbal? Is het gedaan met voetbal voor jou? Ja, voor mij is voetbal gedaan, ja. Als ze zeggen voorlopen zoals ik, waar ik mee bezig ben en zoals ik koop, dan stop ik er volledig mee. Ja. Geen spijt van? Nee. Nee, ik moest dus mij misschien zeggen, ja, mogen we dan geen voetbal als je mee gaan kijken, dan zou je misschien spijt hebben. Maar ik ben eigenlijk een beetje verbitterd ook door de omstandigheden, maar ik heb er eigenlijk geen spijt van. Er zijn nog wedstrijden genoeg om punten te pakken en tenslotte is het verschil maar 1 punt. Dus dat is natuurlijk mijn voornaamste taak, denk ik, de volgende dagen van ook de spelers ervan te overtuigen. We hebben een heel moeilijk begin gehad, 1-12. En dan weet je natuurlijk dat je zal blijven achtervolgen tot het einde van het seizoen. En dat hebben wij dus voor gehad. Met de 5 wedstrijden die nu gespeeld zijn, hebben wij dus 4-10 gehaald tegen rechtstreekse degradatiekandidaten. En daar ligt dus ook misschien wel een oorzaak. Het is misschien doorslaggevend geweest, de laatste 5 wedstrijden, dat wij een gemis hebben gehad aan agressiviteit. In blok heeft men dus nooit agressief of heeft men dus nooit met inzet gespeeld. Er was altijd ergens iets. Hoe erg mocht het zijn, mocht RWDM toch naar tweede terugzakken? Wij gaan niet naar tweede zakken. Dus ik kan niet weten hoe erg het zal zijn, want we zullen dat nooit meemaken. Nee. De Colombiaanse berggeit Luis of Lucho Herrera zal voor het eerst in zijn loopbaan dit jaar deelnemen aan de Giro of de Ronde van Italië. Herrera blijft daardoor weg uit de Ronde van Spanje die hij vorig jaar won. De klimmer is namelijk niet van plan in 1 en hetzelfde jaar de 3 grote rondes te rijden. We zullen Herrera wel aan het werk zien in de Ronde van Frankrijk. De Tour is het hoofddoel van de kleine uit Bogota. En dan is er zoals elke vrijdag onze economisch-financiële rubriek. Het is al enkele weken rustig op de beurs van Brussel. De koersen bewegen nauwelijks en iedereen ligt op vinkenslag. Maar vandaag rolde het bericht binnen dat het internationale concern Rothmans een bod overweegt op Tabacofina. Op de beursvloer werd de notering van Tabacofina alvast geschorst. Gelukkig zijn er nog enkele buitenlandse waarden waaraan de beleggers zich kunnen opwarmen. De staalsector blijft erg in trek. Het goede nieuws blijft daar immers de boventoon voeren. Zo heeft de Nederlandse staal- en aluminiumonderneming Hoogovens eergisteren meegedeeld dat er opnieuw een dividend zal worden uitbetaald. En dat was koren op de molen van andere staalwaarden zoals Arbet. Kenners omschrijven het koersverloop in Wall Street als sloom. De verhandelde volumes blijven mager en iedereen kijkt uit naar de bekendmaking van de werkloosheidscijfers. Dat gebeurt volgende week vrijdag. Alles behalve sloom is het koersverloop op de beurs van Tokio. Het feest is dinsdag begonnen. De Nikkei Dow Jones steeg die dag met bijna 800 punten en er werd elke dag een nieuw historisch record geboekt.
Ja, wat is dat toch met die Japanse beurs? De samensteller van onze financiële-economische rubriek, Marcel Guidé, ging even polshoogte nemen bij de grootste Japanse effectenmakelaar, Nomura. Niet alleen de Japanse constructiewaarden zitten in de lift, de ganse Japanse economie blijft het goed doen. Wel, Japan is vroeger een exportpiraat geweest. Toen dat niet meer kon, is men eigenlijk de groeimotor geworden van de hele Pacifieke regio. Men is zelfs een financiële wereldmacht geworden. En nu kunnen de Amerikanen niks meer aan hun budgettekort doen zonder rekening te houden met de Japanners. De stijging van de Japanse aandelenmarkt heeft al talloze beleggers in de war gebracht. Het merkwaardige van de niet aflatende oosten in Tokio is dat dit kan gebeuren te midden toestanden die bij ons onvermijdelijk een daling tot gevolg zouden hebben. Het Japanse kabinet heeft een voorlopige noodbegroting moeten aanvaarden voor de eerste 50 dagen van het fiscale jaar dat morgen begint, omdat de oppositie een openbaar debat eist over het Recruit Cosmos schandaal. Het gaat hier over aandelenverkopen die gebeurd zijn met voorkennis en natuurlijk met een zoete winst voor een aantal regeringsleden. Als onrechtstreeks gevolg is de koers van het paradepaardje van de Japanse beurs Nippon Telegraph & Telephone in enkele maanden met 50% gedaald. En er zijn de zeer hoge koerswinstverhoudingen van de Japanse aandelen. De koerswinstverhouding is ongeveer 60. Dat is zo omdat de interesten in Japan erg laag zijn. Moesten de interesten in Japan zo hoog zijn dan in Amerika bijvoorbeeld, wat wij helemaal niet verwachten, dan zou men in Japan naar een price earnings gaan van 2025. Maar dat zou ook tot gevolg hebben dat de aandelen zouden dalen. In dat geval wel, maar wij verwachten dat niet. Maar een van de belangrijkste factoren achter de Japanse beursoosten is de voortdurend aangroeiende stroom liquiditeiten. Wel, de Japanners sparen elk jaar ongeveer 25.000 miljard Belgische frank. En zij beleggen daarvan misschien nog geen 10% in aandelen. En zelfs dat kleine percentage is genoeg om een grote impact te hebben op de beurs. Het land van de eeuwig reizende beurs. Minder plezier was er weggelegd voor de beleggers in edelmetalen. De goudprijs ging weer omlaag. Er zijn blijkbaar te weinig beleggers die een goed oog hebben in de toekomst van het gele metaal. In de oliesector is de situatie omgekeerd. Tegenover vorige vrijdag is de prijs van de ruwe olie met $1 gestegen. De kaap van $20 per vat komt in zicht en naarmate de olieprijs stijgt, wordt de eensgezindheid bij de OPEC-landen weer groter. We ronden af met een blik op de valuta en de rentemarkt. Dit weekend komt de groep van 7 samen en naar de uitslag van die bijeenkomst zitten de valutahandelaars nu al te wachten. De dollar was van de week in goede doen. Niet minder dan 10 centrale banken hebben de voorbije dagen dollars verkocht om de stijging van het groene biljet af te remmen. Op het rentefront bleef het kalm. De recente aanpassingen hebben de rust voorlopig doen terugkeren. Maar de rentestructuur blijft in België toch invers. Dat wil zeggen dat kortlopend papier meer opbrengt dan langlopend papier. Ja, het blijft toch altijd maar papier. En wie heeft ooit gezegd dat de veiligste manier om je geld te verdubbelen is het dubbel te vouwen en in je zak te steken? Een goede raad om afscheid bij te nemen, maar u krijgt nog meer nieuws op VTM in onze laatavondflash straks omstreeks middernacht met Cathy Pauwels. Wat mij betreft, nog een prettige avond en graag tot morgen.